Ralf, eerste weekend Magisch Maastricht op het Vrijthof achter de rug. Hoe is het gegaan? Ja, we zijn super tevreden. Ja, we hebben onze plannen zijn eigenlijk volledig uitgekomen zoals we ze zelf hadden uitgedokterd. En we zijn ook heel tevreden dat er heel veel mensen zijn geweest en belangrijker nog heel veel tevreden mensen. Want inderdaad enkele maanden geleden presenteerden jullie de 3D-plannen, hoe het eruit zou komen te zien in jullie dromen en wensen. Maar dat is uiteindelijk wel gelukt, ook met de vernieuwingen die er zijn gekomen. Absoluut, absoluut. Zoals je kunt zien staat de schaatsbaan mooi in het midden. Prachtige overkapping, dus je kunt altijd schaatsen, ook als het regent. Hele ruimtelijke bezetting van het plein, transparant, je kunt geen hekje meer zien. Je kunt zo doorlopen, een aantal hele mooie ingangen. Ja, en we hebben een aantal hele mooie dorpjes gecreëerd. Dickens Village. Ja, Dickens Village is aan de andere kant. En we staan nu bij Santa's Village, bij het huis van de Kerstman. Dat nu nog even dicht is, maar morgen sowieso open gaat. Wat is morgen daar de planning? Wat gaat er gebeuren morgen? Ja, de Kerstman komt aan morgen. Die is vanuit de Noordpool onderweg naar hier nu. En wij gaan hem morgen verwelkomen. Hij komt met de stoomtrein aan op het station in Maastricht. Vervolgens gaan we met hem in een stoet naar het huis van de Kerstman zelf, dit huis. En in die stoet hebben we heel veel hele mooie items opgenomen. En zo zijn de kindjes van Stichting De Knoevel, langdurig zieke kinderen, die gaan mee op de stoomtrein, maar die gaan ook mee met de stoet hier naartoe. En de Kerstman zal met zijn arreslee, zijn elfjes en zijn rendieren hier naartoe komen. Een hele oude postkoetsen doen mee, de Efteling zelf, dus de originele karakters van de Efteling, die zullen meelopen. Zo maken we er een fantastische happening van. En dat zal vanaf 4:30 zal die plus-minus vertrekken vanaf aankomen bij het station en dan richting het Vrijthof komen. Ja, formeel ook letterlijk precies om 4:30 komt hij aan in Maastricht. En dan gaan we met z'n allen hier in Maastricht verwelkomen. Wat zijn nog 1 of 2 hoogtepunten de komende maand? Wat je zegt van op die of die datum is er wel echt nog iets speciaals? Ja, we hebben op 1 januari, dan bestaat het verdrag van Maastricht 25 jaar. Dan bestaat de euro 15 jaar. En om dat te vieren, het is toch in Maastricht allemaal begonnen, zullen de attracties tot 4 uur, de kermisattracties zeg maar, de attracties als het reuzenrad, de carousel, die zullen allemaal toegankelijk zijn voor 1 euro. Nou, dan kunnen ook alle mensen dus voor 1 euro genieten van al het moois hier op het plein.